Nee, ze is het niet een keer zet. Vleurig stropt ze weer in het leen om bij naar haar winkel te gaan. Kassa en de jachten noon, de naaie dij liek het haar weer schoon. Vrolijk aan alle kanten, voor al haar klanten, ze hebt er je hielendal bij. Daar komt dus Lia om, het vanken van de winkel. Ja, als ze niet in die kin haar, en sjocht haar efternij. Daar komt dus Lia om, het vanken van de winkel. Kroeg op van winkelcentrum, ken naar je nou zo bij. Droot haar winkel mij goed beliefd, had vooral ze niet goede riet. Een praatje en wat koffie erbij, zag je dus Lia terug elke dag. Maar één keer in het jaar, tijd van vakantie en vertier. Een paar weken van huis en komt zij dan met thuis voor op het klantenblied als er bij best. Daar komt dus Lia om, het vanken van de winkel. Ja, als ze niet in die kin haar, en sjocht haar efternij. Daar komt dus Lia om, het vanken van de winkel. Kroeg op van winkelcentrum, ken naar je nou zo bij. Daar komt dus Lia om, het vanken van de